Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joep mij optredens van Stijn, Land en NNB. Bij die verbond met Nijwerk, maar ook het optreden op de iPop. Dear Mr. Fantasy, zijn je nog net bolzen te spelen. En we hebben Rick Travis en zijn bandje. Ja, mooi hoe de nieuwe generatie zich met de Friese taal onder de slag binnen. Stijn Land is hier op een Prodder Festivals. Dit weekend in ieder geval ik op iPop. Straks praten we nog even een piep van mij hem. En doet hij ook zien nieuwe single bij deze dus. En dat gaat door Scroot. En dat is dan alles met zijn baan te krijgen. Dan gaat toch mij toffe muziek van NNB. Simmer
Toffe band en nieuw materiaal kunnen we verwachten van NNB. Door vooral de radioonderzoek zitten, want de studioopnames binnen daar wel degelijk in te jaren. Het is live in de uitsturing in verband met het iPop Festival. Wolf net de laatste keer, dat leven we nog even niet midden. Ze is in ieder geval dat ze ermee ophoren. Maar dan praten we straks met Gosso en de band ik nog wel even oer. We blikken in ieder geval even vooruit op het live weekend. Dat is Menje, maar nou naar Snijn. Want het is een jaarlijkse traditie intussen. Dat we een beetje waarom in de tijd gaan met Rijn Vallingen. Bolzert, Rijn, mooiste best. Welkom, jongen. Nou, dankjewel. Driving back in time. Ja, daar gaan we weer, hè? Ja, hoeveel keer is dat eigenlijk? 12e keer. 12e keer al. En door. En door. Ja, zeker. Hoe ooit begon? Vertel nog even. Ooit begon in een sporthal in Bolsward. We hadden een paar oude bandjes. Daar had Jan Houwer het in zijn sporthalkantine. Toen zei hij, weet je wat, we beginnen driving back. Of we beginnen back in time, zo heette het. En dat werd op een gegeven moment een succes. Maar naarmate de man ouder werd en kwam er af en toe ook eens een te overlijden. En ja, het stopte. Men wil het niet meer organiseren. Toen heb ik het zelf oppakt. En toen zat ik samen met Lodi Fransen, helaas ook al overleden, een grote vriend. En hij zei, Rijn jongen, we moeten dat weer oppakken. Nou, ik zei, ik pak het weer op, maar ik moet een naam hebben, want back in time, dat wordt er niet meer. Dat heeft te veel emotie. Nou, hij zei, Rijn jongen, weet je wat, driving back in time, dan hebben we het toch. Nou, zo is driving back in time eigenlijk weer begonnen. De naam het Lodi bedacht. En ik heb nu voor de 12e achtereenvolgende keer, het festival, zeg maar. Ja, hoop gezelligheid, snoffelijke muziek, beetje jaren 20. Jaren 70, 60. We hebben Dear Mr. Fantasy hebben we natuurlijk staan. Die muziek maken van Led Zeppelin, Uriah Heep, Deep Purple, The Stones, Manfred Mann, noem maar op. Fantastische band. Deze band staat vooral bekend om zijn orgel. Want daar draait het ook een beetje om. Vooral die 70s classics, dat mooie Hammond-orgeltje. De man die zelf achter het orgel staat, die had het volgens mij helemaal niet metmaken. Die moet nog 14 worden. Maar buiten dat, hij speelt wel fantastisch. Het is een geweldige band, geweldige muzikanten. Dat is natuurlijk een grapje. Het is een fantastische toetsenist. Ja, maar ze spelen net alleen, hè? Ze spelen zeker niet alleen. We hebben ook de Hangouts. Ze komen als de Hangouts, dat is een Rolling Stones tribute band. Tegenwoordig Street Fighting Man, zo kent men de band inmiddels ook al. Zij gaan gewoon Nederland veroveren. Daar ben ik heilig van overtuigd. Ze komen zondag ook volledig helemaal uitdost. Ze komen met backing vocals. En ze komen met toetsen en de oude formatie Hangouts. Wordt fantastisch. Kan ik je hem nu al vertellen? Ze hebben laatst in een neushoorn hebben ze hun try-out gedaan met die meiden erbij. En de toetsen, het was geweldig. Ik heb filmpjes van hun gekregen. Abnormaal goed. Dit is gewoon de Bing de Stones. Punt. Klaar. Ja, voeg er niks aan terug. Ben je wel de Stones fan of niet? Ik ben de Beatles, hè? Ja, hè? Ja, ik ben Beatle, maar ik vind Stones een fantastische band. Maar als ik kiezen mocht tussen de Stones en de Beatles, ja, dan moet ik natuurlijk niet gaan liegen. Nee. Ik ben een Beatle-man. De plakplaatjes niet zichtbaar, maar er staat genoeg van Lennon en Beatles op. Ja, nou goed. Dat de volgende keer in ieder geval hebben een mooie line-up dus. Maar even schaamteloze reclame met je. Het is 9. Hoe laat? De zaal gaat om 3 uur open. Om 4 uur trapt Dear Mr. Fantasy trapt af. Die spelen tot 5:30. Dan hebben mensen even een half uur gedateerd om bij Heres een broodje hamburger te halen bij ons op het pleintje. Ja, het zit er gelijk aan vast, hè. Dan gaan we een keer even lekker eten. En om 6 uur s'avonds dan de Hangouts. Waar precies? Het is in de Groene Weide in Bolsward aanstaande zondag. En wat kost de entree? De entree in de voorverkoop is €15. De binnenkaarten bij de Jumbo in Bolsward en... Sorry. De binnenkaarten in de supermarkt vlakbij. En de binnenkaarten in de Groene Weide zelf. En mensen die bestellen wel telefonisch bij mij kaarten. En dan snij je er gewoon heen en dan komt dat er woord aan. Ik ga er niet van uit dat het helemaal vol gaat. Ik hoop het wel, maar dan moet ze zondag op Tiert wezen. Een feestje dus in Bolten bij 12 fantastische bands. Leuk dat ze weer zijn. Bloedtrok in. Zeker weten. Dan komt Stakker meer maar wel mooi op de bank zitten. In ieder geval hebben wij die ene band hier in de studio. Daar ben ik hartstikke blij mee. Gelukkig best wel eens een keer eerder west. We komen er snijn dus nogmaals op dat festival daar in Bolzen. Dear Mr. Fantasy live in Noorderwien. This is a place I've never been before, and I've been forgiven.
Ja, mooi optreden, Sjoerd. In deze aflevering van Noordwind. Zie maar even naar het affiche. Als je wil in ieder geval, Bolzert. En dan op snijn, Dear Mr. Fantasy. Together met de hangouts. Gardeer ik hem nou al een mooi feestje. Dus net stenen, maar misschien daarheen. Ik let het toen jou thuis hoor. Dear Mr. Fantasy. Bernard, hoi, welkom. Dankjewel. Stel even de band voor. Ja, de band. Mario Kramer op gitaar. Aage Bandstra, de skipper van de band, op de drums. Marcel Becker op de bas. En Jurre van Dijk op de toetsen. En ik stel maar een beetje jongen. Ja, mooi dan. Het gaat maar goed met hem net. Want een paar die vrienden hebben we meer al eens een keer gehoord. En dan kunnen we spelen. Ja, ik denk, ja, je had er nog steeds lol in. En het wordt steeds beter. Ja, we hebben er een beeld lal in en we worden misschien nog steeds wel een beetje beter. Ja, ja we takelen er net houden. En nee, we hebben het leuk. Ja, zo is dat. Heel leuk. Bit lange bandvergadering om uit te komen welke nummers je in Wol of net spelen. Nummers uitziek is wel het dreigst. Ja, hè? Ja, maar dat komt... Iedereen had zijn favorieten natuurlijk. Hè? Ja, dat vooral natuurlijk. Ik bedoel, ik met Bonham speel je, dat is simpel zat. Nee, maar dat is gekheid. Maar nee, zeker. Het is wel eens even muziekje, want ja, we willen het al die Hammond erin hebben. Hè? Ja, een hard criterium. Hè? Ja, dat is een hut criterium. Je moet de Hammond rock spelen. Hartstikke. Hier neem het aan, want ja, hij leeft nog, dat ding. Hoe oud is hij? 69. 69. Van het IR 69. Wauw. Dus, even rekening. Maar Hoe voorzichtig moest de auto rijden als dit ding achter in de bak had? daar hebben we Agen voor. En Agen die is goed in dat soort dingen. Ja, Dus geen rare bochten. soms, maar deze bloed wil steen. Ja, hè? Ja, mooi, mooi. Goed, ja, big covers, maar toch op een hele goede manier uitviert. Hebben we een plan voor dit hier of gewoon lekker spelen? We gingen gewoon lekker spelen. We kennen wel hier en daar een optredentje erbij. Hè, dus dat de meesten nou wat weten. Maar, Nou, het is wel de tijd van de coverbands, hè? ja, vooral van de tribute bands. Ja. Als je dat doen wij net. Ja, we doen covers. En we doen ook wel een heel aantal nummers van Deep Purple bijvoorbeeld. Ja. Maar echt een tribute band ben we nog net. Maar we zijn wel echt een band voor de liefhebbers van de 70s classic rock, zeg maar. Ja. Nou, dus ja. Dat klinkt goed. Ik ben blij dat je er bent. Ik keer nog even de Mario. Maar hoeveel bands zit er nog in? Hiernaast nog 2 bands en nog solo optredens. Echt nog. Ja, echt nog. Maar dit is wel heel erg lekker, hè? Absoluut, absoluut. Ja, mooi ploegje hebben we bij elkaar. Ja. En een beetje pushen om die eigen favoriete nummers erin te krijgen. Nee, Tuurlijk. ja, het is goed. Goed. Bolzert live dus te zien. Together met de hangouts. Joert in Noorderwien. Dear Mr. Fantasy. I was born in a crossfire hurricane, and I howled at my mom in the driving rain. But it's alright now. In fact, it's a gift. Yes, it's alright. Jumping jack flash, it's a good, good, good. I was raised by a toothless, bearded hag. I was schooled with a strap right across my back. But it's alright now. In fact, it's a game. Yes, it's alright. Jumping jack flies, it's a good, good game. I was drowned, I was washed up and left for dead. I fell down to my feet and I sort of bled. And I frowned
Here, Mr. Fantasy. Jawel, dit weekend in actie. Maar dat kun ik echt zeggen voor de band die we super correct al even live jaren. Daar gaan we nog mee praten en we krijgen nog meer live nummers. NNB. Zij staan natuurlijk dit weekend, ja, men je eigenlijk op het iPop Festival. Gos, wat ik even eens even over praten. Maar eerst maar even over de band NNB. Fantastisch dat je er bent. Stel eerst de band even voor trouwens. Nou ja, Wilto gitaar, Sarina, viool, fluit en heel volle. Eigenlijk akoestisch in de studio is mooi, jongen. Johannes op drums, Kees op accordeon. Hoe speel je hem? Ja, doe het. We zijn weer los. We zitten in de studio. Er komt nieuwe muziek aan. En ja, de festivals komen ook wel weer. Dus we zijn weer eigenlijk weer een soort do-it-flow muziekmeters aan het maken. Ja. Nou, nee, maar goed, bij bands gaat er altijd wat op en down. Meestal moet maar kennen. Er zit soms ook wat tea tussen. Maar er wat opname in de studio. Maar je wat dat betreft echt volle bak dus? Ja, we zijn nou een mooie WD glashouder. Hebben 4 nummers op naam. Nou ja, eentje komt samen straks even de eten in. De oren is rond aanmixen, dus ik denk dat we bent wat elke maand een nummer tegen horen brengen kunnen, om zo te zeggen. Ja, dat is wat te gek om te doen. Dan merk je zelf het weer dat het meer naar een nummerstroom is en dat het proces weer op volle toeren draait, om zo te zeggen. Ja. Het blijft me stil, Heinz. Ja, wat had je hem nog bij het les van de COVID-periode? Dat al je stil lijdt, dat er niks koer? Nou ja, eigenlijk wel, ja. Daar ben je een beetje zagrijnig van. Hij heeft nog wel terug van de beemtrospieling hier in het oefenen. Ja, natuurlijk. Wij gaan altijd terug. Ja. Hou er nooit op. Maar dan wel helemaal los dus. Ja, leuk. Ja. Ik ben weer aan de gang. Ja, je kwam op het onzalige idee om mij uit te nodigen van een kleine bijdrage wanneer van je naar je noemers. Wat ga je hem precies uitbrengen eigenlijk? Nou ja, we hebben nou een idee met Pieter Wilten zongen. De Friese boerenzoon. Ik herkende hem in het soort van, ik jij een oorarrangement. Hij won Pieter Valloin. Nou, Pieter zei van, top, dom maar. Dat had dus wel even een oorlijke woorden voordat wij het festival gingen. Pieter hier net een refrein. We hebben een refrein erbij struwen, arrangement betocht. Alle akkoorden van Pieter Voort gooit om zo meteen van tafel. Het hele nummer op mij opbouwt. Ja. En nou ja, die is nou klaar. En die moeten we eigenlijk samen met die wel even je draaien laten. En het leuke is nog voor de iPop-runners. Pieter stipt me u op iPop. Ja, fantastisch man. Ja, dat vind ik wel, maar Pieter wat waar mooi. Dat is, wel niet meer dat. Ja, geweldig. Ja, de kers en pataten van zijn. Nou ja, hier zie je voor de besten toch? Ja, dat is gewoon de oorsprong van Friese muziek. Dat is wel Pieter. Ja. Mooi man, goed. Wat betreft het noemen, ik verwijs je even naar de radio. Want ik heb op de radio absoluut draaien. De Friese boerenzoon. Geweldig trouwens hoe Pieter zijn nijlitterskip nou al eigenlijk een plakje vindt. Hij heeft er gelukkig nog. En ik vind hem together met hem denk ik een van de betere singer-songwriters, troubadours die we ooit horen hadden. Maar hij is erbij dus op het iPop Festival. Wat is dit nou joh? Waarom stap je hem ermee? Ja, je had al uitlijn. Maar... Ja, we hadden al uitlijn. Dus ik denk dat de boodschap wel duidelijk is. Er zijn gewoon heel veel regels die eigenlijk door houten methoden betocht binnen. Ja, wat eigenlijk net haalbaar is en net te dwaan is. En net leuk is om te dwaan om op een bepaald moment alleen maar in de boeken te zitten. Wanneer begon bij hem dit te spelen? Qua discussie in ieder geval. Maar in je beginnen, hè? Lijkt het mij een moeilijk punt. Ja, als je door een bepaald moment wel, voor mij januari, februari is ergens een bepaald moment. Nou ja, en dat je op een bepaald moment heel veel papier wordt opnieuw opsturen met en serienummers van spul. Ik met artiesten vregen deden om in een elektrische auto te komen. Ja, daar ben we net met waanden geweest. We zijn gewoon een feest aan het bouwen. En ik wil net maar die artiest bezig. Als we nou bijvoorbeeld een ballon de zeel in door willen, dan moet een biologisch afbreekbaar certificaat van die ballon van die artiest rijden. Ja, succes maar alles. Ja. Het is net te dwaan dus. Nou, net op deze manier als vrijwilliger. Dan mag al bijna een soort professioneel festivalorganisator worden om het, alles te snappen en precies hoe je alle regels. Nou ja, misschien wordt nooit de gemeente in de bed omspeeld om zo te zeggen. Dat is de taslood worden. Dus ik denk dat de gemeentes en iedereen. Nou ja, dus de boodschap is duidelijk en het is we zijn net de eerste die het lijst had, zou ik zeggen. Nee, dit is oeral. En dan begin ik er even over, want het is ook een onderdeel van een wat bredere discussie natuurlijk. Hoe vier gaat het al? Het gaat te vier dus. Zeker voor een organisatie als iPop. Daar had ik nog even verschil in. Daar is natuurlijk ook full prof organisaties. Dat zijn mensen die het hele jaar niks was door als produceren van dit soort festivals. Ja, voor hun is het wel een oorverhaal als voor hem natuurlijk. Ja, die hebben meestal al een doe je rechtszaak opbouwt qua kennis, et cetera. Die kent bijna op routine doen. Op routine doen. Die hebben meestal financiële middelen. Die kunnen externe bureaus inhuren. Dus ja, die hebben vaak een orenrelatie met de gemeente alweer. Wat bij mij belangrijk weer. Ja, en wij doen gewoon vrijwillig. Hè. We worden de Friese muziek en doen het podium aan. Het blijft zo volle mogelijk podium. Dit hier doen een hele dikke line-up. Vorig jaar jouw podia gewoon voor het eerst. Dat wil je doen aan. En ik wil net bezig met afvalstieren in badjes en al rondslomp eromheen. Wat alleen maar terug voor de juppen betocht is eigenlijk. Het liet het heel mooi. Maar het is net een... Het is te theoretisch? Ja, het is volle makkelijker. Het is volle simpeler en mooi hetzelfde resultaat.
Ja, want dat is eigenlijk het strijdpunt. Het gaat om het eindpunt van de game. Machinaal, een beetje fatsoenlijk met de natuur om, met plastic en dat soort troep. Want hoe steert daar dan in? Want volgens mij ben je daar wel redelijk modern denkend worden, of niet? Ja, wij zijn net dat we zeiden wel van we willen het net. Maar het had geen nut dat wij 4 afvalbakken gescheiden op het festivalterrein zitten. En uiteindelijk zit bij de afvalverwerking dezelfde ene grote kliet over die daar staat. Dus op het festival liet het heel mooi de stieren en mooi oprommen. Hè? Maar je doet gewoon, het is de beter door machines dwaalitten die van de recyclingbedrijven binnen. Die in de beter stijden dan de feestdiners op je terrein. Maar die zie je het verschil net tussen een potje bier, een patatje en houten prikker geweest een patat mopje naast. Nou, er al wat via de media natuurlijk, van alles kreun en zijn, op radio, televisie en ik in de kranten natuurlijk. Daar had de gemeente al het in over wat zijn, maar wat zijn ze in direct contact met je Roer? Want je had denk ik de mededeling boeien van nou, dit is de laatste keer, jongens. Ja, er is heel volle de beurt. Om even te beginnen, heel volle typen vanuit festivals, organisatoren, professionele organisatoren. Ik neem je naam, maar die hebben toch zo van we helpen je. Dus het is gewoon, het is juist wel, er zijn meer mensen die heel erg van hebben. Er zijn heel veel partijen die hem melden hebben om muziek te dingen. Dus ja, die hebben net al lang hoe haven, maar er binnen heel wat serieuze parteren samen om in te zetten, zou ik het zo zeggen. Ja, je bent nog net helemaal uit praat. Wij wel zeker om tafel. Ja. Dus door net helemaal dicht. Ik ben net op een primeur. Ja, maar ik bedoel even hoe het proces wat je mee zitten. Je wil natuurlijk voor jezelf het plezier houden. En daar je het om. En het hangt eigenlijk van al die gesprekken. Nog niks op zee. Dat je in de tijd je speculeren en dat heeft helemaal je nut. Wordt vervolgen, zo simpel is het. Ja. En een B op Hypop. Dat wel. Ja, hoeveel keer? Dan is het helemaal een huis van de telling al. Ja, systeem, joh. Zoals de zon is dat, dacht ik. Ja. Maar dit keer volle bak dus, hè? Ja, zeker weten. Ja. Altijd. Waar weet dat het echt de laatste keer is, dan moet het echt volle bak, hè? Dan moet een groot feest worden. Ja. Sowieso. Feestje bouwen? Sowieso. Live in Noorderwind dus, NNB! En tien is wie een bouwvakker, het wie een echte nien. Zijn zoenen op de steger, bij Gritje op het hiem. Gluren tot ruten, als Gritje haar omkleidt. Je mag er op die bijwezen, vaak dat ze maar zo nooit.
support, ik krijg toch gauw vergeur naar je mooi. Weet je dus wat is er nou van nooit? Nee, die gouden support, ik krijg toch gauw vergeur naar je mooie vrouw. Toffe band, NMB, live hier in Noorderwind. Het had alles te krijgen met hun nieuwe plaatwerk, om het zo maar zo te drukken. En natuurlijk ook het iPop Festival. Goed, we blikken sowieso deze uitsturing even vooruit op dat festival in Bolzert. Maar ook na je weken. 4 april zet het in agenda. Er is een soort van, we nemen het maar even eigenwijs, een showcase festival. Maar dat is voor iedereen hier in Neushoorn. Hakketoer het Phoenix Festival. En daarvoor is Titus even onderscout. En ik ken Titus al jaren uit de muziek voor wij. Mooi is best welkom, jongen. Ja, graag. Phoenix. Yes. Even het idee erachter. Want je nou ja, vertelt zelf maar even. Het bestaat nou nog net zo heel lang. Nee. Nou, wij als Friesland Pop hebben al jarenlang een festival, een showcase festival georganiseerd. En op een gegeven moment hield dat op. Dat heet het Freeze, hè? Dat heet het Freeze Festival. We hebben de overstap gemaakt naar Neushoorn, maar we merkten wel dat er echt belangstelling was voor Friese bands om op een festival te staan. Echt zuiver voor al het Friese talent wat er is. Dus ja, gezien de naam Phoenix uit Assen herrezen, wij dachten van we moeten een festival als Freeze weer een nieuw leven inblazen. En dat hebben we 3 jaar geleden gedaan. En dat gaat wonderwel heel goed. En we hebben echt nu alleen de focus nog maar op Friese acts. Voorheen deden we nog wel eens wat talent uit eigenlijk de rest van de wereld. We hebben ook grote headliners gehad. Maar we hebben nu helemaal de focus weer op alles wat uit Friesland komt. Ik moet zeggen, de laatste tijd ik heb een zeer positief gevoel hoe een heel soort acts die weer voorbij komen. Jonge mensen die we gewoon echt met muziekmeidjes binnen. En daar zit echt wel goed talent tussen, hè? Ja, en ik merk nu ook de laatste tijd dat bands weer na de corona proactiever zijn. Ontstaan nieuwe dingen, maar ze groeien ook door. Dus ik ken al bandjes van jaren geleden, 2-3 jaar geleden ontstonden ze, maar waar ze nu staan, die hebben al een hele progressie gemaakt in de afgelopen 2-3 jaar. Ik was gisteren nog bij een Friese band die een CD-presentatie deed in Groningen, Bad Luck Baby. Nou, als je ziet waar die nu al staan, vergeleken met een paar jaar geleden. Dan, ja, er is veel talent, maar het groeit ook heel snel door nu. En dat is ook heel fijn. Bad Luck Baby in kwart trouwens in Noorden weer live hier te spelen. Dus daar ben ik heel blij mee. Lekkere pittige band trouwens, maar daar horen we wel van. Zeker. Ja, wij wijzen toen gewoon een nieuwe goal van mensen die het muziekmeidje willen. Of toch ook de opleidingen die we hier hadden, de academie, de D-Drive, in combinatie met de zaal. Of is het gewoon een golfbeweging? Het is altijd een golfbeweging. Ik denk dat corona wel een ding is geweest dat mensen nu alweer een soort knaldrang hebben. Dat ze willen spelen. Wat ik aan de andere kant wel merk is dat er zijn wel veel speelmogelijkheden, festivals omgevallen die juist veel Fries talent bieden. Dus eigenlijk is er heel veel talent. En ja, wij vinden dat dit festival echt nodig is om dat wel te laten zien. En doordat we het inzichtelijk maken, kun je ook wel zien dat bands zich in de kijker spelen. En afgelopen jaar hadden we heel veel bands heel veel Friese acts in de popronde spelen. Die hebben hier dan ook weer op een gegeven moment weer geboekt. Dus het stijgt wel. Maar het gaat altijd met golfbeweging, hoor. Ja, nee, dus ik weer. Die had ik een beetje met leven. Toch? Het geldt voor alles eigenlijk. Ja, dat is ook zo. Maar we mogen blij zijn met de lichting die er nu staat, echt waar. Ja, want wie toch lange vergaderingen om te bepalen wie daar speel je mee? Of voelt dat wat taag? Nou, ik heb altijd plek te weinig. Dus ik probeer in Neushoorn... Dat is luxe. Ja. Kijk, wij kwamen ooit uit Harmonie waar je echt heel veel vierkante meters hebt. Maar hier probeer ik elke ruimte wel te benutten in Neushoorn. Dus we zitten in 4 plekken. We hebben 15 acts en we hebben ook een stevig nachtprogramma dit jaar. Daar ben ik blij mee. Je ziet ook al ontwikkeling dat er meer initiatieven ook bij komen in Leeuwarden. Die op eigen gelegenheid dingen doen. En wij hebben ze eigenlijk gewoon gevraagd van... Hey, hier heb je een zaal, host en maak je eigen programma voor het nacht. Dus we hebben Culture Radio die een heel hiphop programma in het café doet. We hebben de jongens van Bifsy die een soort crossover dance ding doet in de arenazaal. En we hebben het samen Raapst Queer Factory, allemaal organisaties die in de grote zaal een heel mooi evenement gaan organiseren. Dus ook op dat vlak gebeuren er veel interessante en mooie dingen.
Qua bands, is dat wat PNAM? Hoe net al jij, hè? Want Wij doen eigenlijk alles door elkaar. Hè? Ja. Dat is ook het leuke van Phoenix. Wij willen gewoon, we thematiseren ook niet per zaal eigenlijk. Dus we zetten alle bands door elkaar. Dus ja, je kunt als harde gitaarliefhebber tot singer-songwriter tot een performance van Douwe Dijkstra. Zelf ben ik wel blij met het nachtprogramma, de acts die er staan. Ik ben heel blij met de opener van het festival, Historian, die hun plaat gaat presenteren. Ja, toffe band. Ja, zeker weten. Daar ben ik heel blij mee. Ja. Wolfskers, die heb ik altijd al willen boeken, maar dat kwam nu zo uit dat dat kon. Eigenlijk, het gaat van links naar rechts, dus het is eigenlijk een totaal feestje voor iedereen. En ik moet er ook bij zeggen, wat extra belangrijk is, vind ik wel voor het festival, is dat wij het heel laagdrempelig aanbieden. Dus je kunt voor een paar euro eigenlijk al naar binnen en dan een hele avond en nacht door. Neushoorn. Onderhoor ik mijn Boas. U is net onbekend hier. Ik neem nog maar even een Ritsen. Beetje de nieuwe upcoming mooie jongen. Zet ik maar even bij. Is een model. Ja. Ik kwam een oeren te gast trouwens in een European parteer. Hier bij Noorderwind. Dus Ritsen hier uit Friesland. Wij uit Balk. We het in Amsterdam trouwens. En onderhoor ik nog de Homesick. En zak ik nog wel even trok in. Dus hele mooie dwarsdoorsneden van de Friese muziek. Al je te zien op het Phoenix Festival. Dat is een mooi feestje. Dat kind door. Ja, we zijn er ook heel blij mee. En we merken dat het festival langzaam groeit. Dus elk jaar komen er weer meer mensen en is het aanbod nog weer diverser en moet ik nog meer puzzelen. Maar dat we die stijgerlijn te pakken hebben, daar ben ik heel blij mee. En ik hoop dat we dat door kunnen trekken. Hartstikke mooi. Titus van het Veer, dank je wel. Dat is de Wierst. Phoenix, 4 april, Neushoorn, net stenen, maar erhinnen. Geef wij terug met live muziek van Rick Treffers. Hang on, hang on, hang on, hang on, hang on, hang on. In love we trust, it's all we mustn't forget in darker times. Hang on, hang on, hang on. In love we trust, it's all we mustn't forget in darker times. So many hearts can be wrong, so join in song. Hang on, hang on, hang on. So many hearts can be wrong, so join in song. I know we all will get along. We have the strength to carry on, though it ain't easy to see the sun. Hang on, hang on.
Rick Treffers, mijn aantal Friese muzikanten, je hoort in de studio. Straks praten we in de piepel met deze Amsterdamse, Spaanse en misschien ook wel heel Friese singer-songwriter intussen. Had de krijg met zijn nieuwe album, die het haast uit is. Ik had echt over een paar uren wat dat onbelangrijk. The Opposite of Never. We zeggen hem al even aan het begin van het programma. Ik vind het echt tof dat hij er is. Perry Flins die hier al te rappen. Hij is op haast alle dwarpsfeesten en festivals in Friesland te vinden. Steinland, maar dat is er een beetje gewoon welkom. Ja, goeiemiddag, welkom. Geef maar als een speermedaille, hè? Ja, dat is net normaal. Nee, dat gaat wel helemaal nou, ja. Ja, maar daar brengt ze een noemer uit Tiny. Ja, Tini, ja. En ik dacht, speer, hier is dat verwachten. Nee, dat gaat echt als een speer. Ja, dat had haast 2 ton streams nou op Spotify in een dik jaar hier. Dus. Ongelooflijk, hè? Ongelooflijk, ja. Ja, het zei zo. Ja. En dan, ja, ik is eigenlijk al vrij snel het circuit van de feesten en de dwarpsfeesten en de festivals. Dat voel me ook al op. Tini wie kreeg uit en toen kreeg ik de eerste omvragen al om op te treden. Dus superleuk. Ik vind het machtig, ja. Moest dat bord wennen? Ik bedoel, in de studio een leuk nummer opnemen, dat is in je. Je bent al wat langer douane met dat soort dingen wel. Hè? Maar ja, op zo'n groot festival te staan bijvoorbeeld. Ja, dit is helemaal nee eigenlijk. Ja. Ik wil wel, vroeger was mijn feesten en zo, maar zelfs op podium staan is wel helemaal nee voor mij, ja. Goed, leer snel. Want je doet zelf eigenlijk het meeste van die muziek, hè? Hoe bedoel je? Het meeste maakt het zelf, toch of niet? Nee, samenheid, ja. Ja, hij het vappen, hè? Hij het vappen, hè? Nee, ja, tekstcrew is best lastig, hè? Ja, dat is pittig, hè? Ja, dat is wel pittig, ja. Maar samen komt het wel uit, dus dat is zo mooi wat. Ja, hoe begint het? Gewoon een liedje ideetje misselen en dan het uitwerken? Ja, meestal komt eerst een melodietje en dan het uitwerken ervan. En dan zitten we samen aan de etenstafel en dan leidje. En ja, dat is superleuk, echt weer. Ja, ik ben ook bezig met muziek, dus... Ja, get als speer. Maar dat is wel even met tro dus. Want ik ken je als fanatieke sporter. Lijkt dat nog helemaal stil? Ja, dat is helemaal klaar. Daar ben ik helemaal mee kapt. Geen shorttrekker meer? Nee, geen shorttrekker meer. Nee, no zanger. Ja. Nou ja, en... Zanger. Jongen, weet ik net. Een feestje, meidje. Ja, entertainer, mag ik het zo zeggen? Ja, entertainer. Houd hij maar op. Ja, mooi toch? Ja, superleuk. Ja, even toch even. Toen zei ik een beetje probeer met Heid, Voppeland. Oortjongen van Strawelte overigens. Maar zit achter de computer om de muziek te maken. Hoe werkt dat bij jou? Nee, wie maakt je de tekst eigenlijk? En dan stuur ik het op. Of ik had nou eigenlijk 2 keer opgestuurd naar Jeroen van de Hoenekop. Okay. Jeroen Seinstra. Jeroen Seinstra, ja. Die maakt het van mij. En dan kom ik direct in, jong, in de Hoenekop studio. Ja, er zijn wat professionals erbij, hè? Ja, dat moet wel, hè. Maar wel een beetje professioneel, ja. Nou ja, wat zei ze wel, ik ben met nieuw werk bij. Wat ben de plannen? Gewoon ze nou nog even een single uitbrengen? Ja, ik ga daar maar vanuit. En lekker blue optreden, zolang het kan. Dat is leuk, hè? Ja, ik vind het superleuk, ja. Wat denk je straks, hè? Hij is natuurlijk van Simmerooy, de warpsfeesten en de festivals. Zult met de winter wat rustiger worden? Of je dan de club zien en de zaal? Ik moet zeggen dat we rond september heb ik het uitgebracht. Van oktober, november, december wil ik kijken hoe het dus hoe het heel hier ga ik al op trainen. Ja, ik wil helemaal naar stoel doen of zo. Maar... Nee, maar het is wel hartstikke leuk toch? Het is superleuk. Ja, dan ben je toch enthousiast geweest? Ja, ik ben heel enthousiast erover, ja. Nou ja, en men je iPop. Ja, men je op iPop, ja. De eerste en de laatste keer. Ja, dat goede timing. Ja, hele goede timing. De best van de jonge generatie, iPop wel een begrip, ik onder die leeftijd genomen? Nee, denk het net. Nee, ik zie er zelf ook wel eens van, ja, maar ik ben er nog nooit best. Of... Beetje 4 voortal, ja. Ja, nylon, dat lijkt net echt in de woorden. Nee, en het waait er altijd. Ik ga geen flauw idee, matsen wezen. Dus die is in ieder geval bij iPop en dus een fantastisch festival. Ja, de laatste keer misschien wel. Even nog die werk, we hebben gewoon een baan erbij. Ja, ik werk hier om 40 uur in de week. In Skroot? In Skroot, ja. Ja, dat je me vast kijken worden. Ja, nou, die is daar live doen. Ja, dit is gewoon uit het leven gegrepen. Ik zeg maar, de tekst is eigenlijk een beetje gebaseerd op die basis. Ja, 100%. Ja, dat is gewoon hoe het gaat. Henkie Heu, ja, die komt ook wel wekelijks bij u. Dus dat is echt hoe het gaat. Die wereldberoep toch? Die is nou weer. Nou, dat weer er al, maar nou nog meer. Is het leuk werk? Of denk je, nou, dit is een titel, en gewoon wel als artiest verder? Of dit is wel echt een ding, was het echt te gek, vind je? Ik vind het heel te gek, ja. Nee, superleuk werk. Ja, ik ben erin rollen, maar het past me wel. Ja. Kijk, ze zien de muziek dus. Ja, het past me ook wel. Een shorter past me ook wel. Ik vind alles wel leuk. Ja. Ik ben gewoon gelukkig mee. Ja, zeker weten. Ja. Nou, ik ben gelukkig dat is de best. Want hij gaat het ook live zo hier. Zijn single, we draaien al regelmatig weer bij de omroep. Maar nou ook live in de studio. Het gaat ons in baan. Skroot, uit het leven gegrepen. De eerste
eerste klant zit vader door. Een karken vol met ijzer, hel je het geld maar op kantoor. Daar hebben we Henkie, hu, mij wat accu's en een brak. Het is een auto show zonder motor en geen dak. Het is mooi waar, het wordt een drokke dij. En Henkie hu is blier, die neemt orelbankje mij. Daar komt er, breng die stiel, die ijzer en die koper maar. Wat leert of drie, ken ik echt vol ha. Een auto, een buske of een grote boot. Breng het mee maar, het was groot. Eetjes op de vrachtbeen, een bak vol ijzer breng ik voort. Mij een peukje en wat koffie, het is een pruttig woord. Daar riep niet maar, die knippert mij zijn jacht. Ik toeter je weer om, van dit bekrijg ik zo nog. Wat was nog meer, dit is mijn ideaal. Werkje in het schroot, een machtig mooi verhaal. Breng die stiel, die ijzer en die koper maar. Wat leert of friet, ken ik echt wel haar. Een auto, een buske of een grote boot. Breng het mee maar, het was groot. Breng die stiel, die ijzer en die koper maar. Wat leert of triet, ken ik echt wel haar. Een auto, een buske of een grote boot. Breng het mee maar, het was groot. Breng die stiel, die ijzer en die koper maar. Wat leert of triet, ken ik echt wel haar. Een auto, een buske of een grote boot. Breng het mee maar, het was groot. Alsjeblieft. Stijnland, ja, een van de artiesten die op het iPop Festival optreden zullen. Ja, wat is er rap hier met de Soul van, ja, ik zit er maar even bij. Foppeland, ooit jongen van Sterwelte natuurlijk. En dan mij zo'n lief onder de keukentafel, noem eens meidje. Nou, hoe mooi was het verhaal? Ha. Dat had ik van de man die Nijs besteedt, is al jarenlang actief in de muziek. Maakt prachtig mooie muziek. Eerst onder de titel Mist, maar Rick Treffers is eigenlijk nog zijn artiestennaam. Komt regelmatig in Friesland, daar had ik alle connectie wel met deze provincie. Maar eigenlijk is het een wereldburger. Ja, een beetje Amsterdam en Spanje. Wat is, Rick, mooi dat je er bent. Welkom trouwens. Is het nog steeds een beetje afwisselend Nederland-Spanje? Of is de verhouding inmiddels wat veranderd? Nee, ik verdeel mijn tijd tussen Amsterdam, Spanje en soms ook Duitsland en Griekenland. En Friesland. En Friesland, hè? Ja. Wie heb je meegenomen? Ja, hier links van mij, rechts voor de kijker en de luisteraar. Ivar Vermeulen, met wie ik al sinds 1992, denk ik, al 93 al muziek maak. En die altijd ook onderdeel uitmaakte van Mist en de bands daarvoor. Van de Rhodes, gitaar, et cetera. Nog meer dingen? Nou. En ga ik even naar, heel oneerbiedig, eerst naar de meneer toe hier. Want die is ook uit het stenen tijdperk van Mist, zeg maar. Miss Universe en Girl from Mystery, die bands die we daarvoor hadden. Erik Verhoef, bas en gitaar. En hij is zo welwillend geweest om dit op te vangen, want ik heb mijn hand gebroken. Ja, ik moet toch even, wat heb je gedaan? Ja, je bent gewoon gevallen? Nee, ik had een meningsverschil met iemand. Nee, ik ben gewoon gevallen op een trapje. Ja, ik zou zeggen, daar ben jij niet de type van dan... Nee, ouderdom. Zo kom je niet al naar ouderdom dus. Maar Erik, we zijn al lang vrienden en hij maakt ook nog steeds muziek met Scarlet Mail. En dus ik heb hem meteen gevraagd van, kun jij mijn gitaren spelen voor het optreden wat we morgen hebben in Amsterdam en vandaag in Friesland. Dus Erik Verhoef en Jennifer Moesker daar, die hoort bij Erik Verhoef en bij Scarlet Mail ook. En die is zo aardig geweest om een aantal ontbrekende toetsentapijtjes mooi in te spelen. De andere toetsenist die weer niet kon,
die vandaag niet is. Nou goed, et cetera. Dus we hebben een nieuwe band, eenmalig vandaag in Friesland. Dus dat is een unicum. En ik ben er hartstikke blij mee. Ook met je nieuwe album. Officieel komt die nog uit, want je gaat een presentatie houden... en een paar dagen later komt die dan echt op internet staan. Een aantal nummers zijn trouwens al gereleased. The Opposite of Never. Wat is het verhaal van deze plaat? Het verhaal is eigenlijk een oud verhaal in een nieuw jasje. Alleen, dat klinkt een beetje niet zo goed als een goed promotiepraatje. Maar er was weer een relatie begonnen met een vrouw. Een Spaanse vrouw in dit geval, kan ik wel zeggen. En dat ging plotseling, klapte dat. En toen zat ik in Valencia, in ongeveer 35 graden, zonder airco, achter een keukentafel. Met liefdesverdriet. En toen dacht ik van, hang on. De eerste nummer wat we gespeeld hebben vandaag, dat komt daar rechtstreeks uit voort. En er dwarrelden meer nummers uit dat gevoel. En dat gevoel is een gevoel dat ik van vroeger ook al kende. Dus ja, die liedjes gaan eigenlijk allemaal over de liefde. En de hoop dat het deze keer wel gaat lukken. En uiteindelijk gaat die hoop, die gaat in rook op. Ja, er zit bijna wat paradoxaals van in. Want hoe dieper het liefdesverdriet bij artiesten, hoe mooier de nummers worden, vind ik altijd. Nou ja, Erik... Om nou te zeggen dat ik jou geen leuke relatie gun, is het ook weer niet. Nee, nou, dankjewel. Maar Erik was altijd heel blij, zogenaamd, dat er weer een relatie klapte voor mij. En dan zei hij, we krijgen weer mooie liedjes. Ja, sfeervol. Ja. Ooit heb je afscheid genomen, met z'n allen natuurlijk, van Mist. Maar niet helemaal dus. Nee, eigenlijk is alleen de naam opgedoekt. Want sinds 2008... is Mist niet echt meer een vaste band, behalve dan met Ivar altijd, als ik dan in Nederland ben. En ik heb in Spanje ook een Mist gehad, maar dat zijn mijn liedjes. En de arrangementen die zijn dan vaak van Ivar en mij, misschien wat muzikanten die wat bijdragen. Dus eigenlijk dacht ik van ja, ik wil gewoon dezelfde voet verder, muzikaal. Maar als je Mist intypt op internet, dan krijg je meteorologische zaken. Of een goth metal band uit Milwaukee, of een rapper uit Birmingham. Ja. En we waren niet meer te vinden. Dus tegenwoordig moet je te vinden zijn. En Rick Treffers, daar is er maar één van. In ieder geval als muzikant dan. Nou ja, en even googlen, Rick Treffers met gebroken hart. Dan ben je helemaal klaar. Ja, en gebroken hand. Ja, gebroken hand ook nog. Als mensen deze plaat gaan afdraaien, is het een bandplaat of is het een singer-songwriter plaat? Ik bedoel, een beetje qua uitstraling. Het is een bandplaat, het is orkestrale pop, werd het laatst in oor genoemd. En dat is het ook wel, want ik begin vaak op een akoestische gitaar of een pianootje met zang. Ja, want dat doe je vaak, hè? Maar met gitaar, klein beginnen. Ja, maar ik ben een zanger eigenlijk. Ik ben meer zanger dan gitarist. Dus de muze, de melodie daalt op mij neer. En dan hoor ik er allerlei andere loopjes en melodietjes bij. En die moeten dan vormgegeven worden door de rest. Of door MIDI, die hebben we ook tegenwoordig. Die werkt altijd goed mee. En dus geluiden, orkestrale dingen, van de Rhodes, bas, drums, beats, van alles en wat. Dus het is wel een singer-songwriter plaat qua liedjes, maar qua arrangementen klinkt het wel meer als een band. Hewitt live in Noorderwien dus. Nogmaals, nog een paar dagen zit hij echt online. Prachtige titel overigens, The Opposite of Never. Zit daar nog een laag onder of is dat gewoon het verhaal van de plaat wat je al net even vertelde? Nou ja, precies. Ik ga het niet allemaal uitleggen. Maar ik had het nummer. Het is ook een nummer dat zo heet. Dat staat ook op het album. En ik vond het wel zelf wel poëtisch klinken. En ik dacht van ja, je kunt natuurlijk heel bot zeggen van... nou ja, bedoelt dus eigenlijk gewoon... waarom noem je de plaat niet Always? Maar er zit wat meer omheen, zeg maar. Dat kan. Het zou wel Always kunnen, maar dat vind ik weer te... dit klinkt dit is wat poëtischer. Wat ik al zei, de plaat is hartstikke uit. En ik ben blij dat ze er binnen. Van Peers Moddergårds in Spanje. Rick Treffers en band Hewitt live in Noorderwien. Did you really love me? Did you really want to know me? Did you try to show me your love? Or was it all again a sad, sad game? Did you see the harbor? Did you see the ships unloading? Did you see the goods arriving? Or was it all in your head? All in your
to see the moon rising. Or you're too busy fighting to keep your head above the water. Did you even bother to worship the sun? Worship the sun. I try to read your mind, love, but I instantly turn blind, love. You watch me from behind, love. Then I had to go. You let the bomb explode. Let the bomb explode. Rick Treffers en zijn muzikale vriend Jerry Joert live in Noordwind. Sure, dit is het album wat haast uit is, in ieder geval. Ik neem wel vast Oscar voor jou. Bedankt voor het zien, bedankt voor het harken. Dit weer Noordwind. Na je week ben we erbij, maar een rock en metal special overigens. En we gaan nog één nummer te gaan. En die komt van Dear Mr. Fantasy. Soon I shall
should have been stars, should have been high by now, but oceans of love cannot wash away the damage done. Now we're counting scars, counting the days that pass in slow burn. I run for cover, almost cold, almost cold. We should have been stars,